In het expertisecentrum voor volwassenen behandelen we vele ziektebeelden, bijvoorbeeld amputaties, multitrauma's, handletsels, rugletsels. Daarnaast hebben we een afdeling voor chronische pijn en we hebben ook een afdeling voor niet aangeboren hersenletsels. We werken eerst altijd met een observatiefase waarin we kijken wat de hulpvraag is. De leeftijdsgroepen zijn eigenlijk heel divers, maar als je met name hersenletsel hebt, de populatie bestaat vaak uit jonge mannen met hersenletsel, helaas. Snelle auto's, scooters, daar zien we echt vanaf 16 jaar dat ze al hier opgenomen worden. Het gros van de amputaties gebeurt op basis van vaatlijden, maar daarnaast zie je natuurlijk ook amputaties na ongevallen, aangeboren afwijkingen. Maar je ziet ook tegenwoordig bijvoorbeeld onder asielzoekers heel veel oorlogstrauma's, waarbij ook amputatiepatiënten voorkomen. We hebben verschillende disciplines in huis, de fysiotherapie, de ergotherapie, het maatschappelijk werk, de psycholoog. Basale dingen leren, zoals hoe ga je met elkaar om, maar ook met geld omgaan. Het kan zijn dat je geheugen gestoord is, waardoor je geheugen getraind moet worden. Dat is ook heel belangrijk dat we vooral aansluiten bij de meest praktische dagelijkse dingen. Zodat je weer zelf kunt koken, de tuin kunt werken. Als iemand van muziek maken houdt, proberen we daar weer bij aan te sluiten. Omdat je daar dan het meeste resultaat bij zult halen. Binnen de revalidatie is het heel belangrijk dat mensen weer plezier krijgen in bewegen. Bijvoorbeeld door de Wii in te schakelen, fitness. Bewegen in het zwembad, je boodschappen doen, weer jezelf te verzorgen. De meest basale dingen weer zelf kunt die voorheen niet mogelijk waren. Uiteindelijk heeft de revalidant de regie. En het is belangrijk dat we ze positief stimuleren. Ik ben tevreden als iemand zegt, ik voel me serieus genomen. Ik kan het ook weer zelf.